Kerstmis bij mijn graan meer toes. Maar 3 keer naar de kerk op een dag. Kerstmis bij mijn graan meer toes. Waar ben je zonder stukje in de kraag? Kerstmis bij mijn graan meer toes. Toen mocht nog niet wat nu allemaal maar. Toen dacht niemand aan geschenken, toen moest iedereen nog denken aan het kindetje daar in die koude stal. Toen durf niemand zich te rippen, over toer en knieën en kippen. Alles draaide om het kind en dat was al. Kerstmis bij mijn oude stoels. Dat was als eerste in de nachtmissie. Kerstmis bij mijn oude stoels. Dat was een stukje vlei, ik lees gewien. Kerstmis bij mijn oude stoels. Waarbij je deed is soms een stukje knie. Een kerstboom met een stelke, plus geen tekstjes met de belke. En mijn mam zong dan altijd van stille nacht. Ach, dan dacht ze nog wel even aan dat kostbaar heupje leven dat Maria toen ter wereld heeft gebracht. Kerstmis bij mijn eigen toes. Eens kijken wat de kerstman heeft gebracht. Kerstmis bij mijn eigen toes. Dat zien mijn kinderen op geschenkenjacht. Kerstmis bij mijn eigen toes. Aan bij je woord dan gaar niet meer gedacht. Wel om drinken en om eten, me kan beter zeggen, vreten. Bestuk vlees, kalkoen, cachotel, kip en friet. Als ik spreek van de verlosser, vraag mijn zuintje, pap wat kost er? Dat is Kerstmis in de moderne tijd. Ja, dat is Kerstmis in de moderne tijd.